Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Curaçao wordt vrijdag een manifestatie gehouden tegen aangekondigde bezuinigingen in het onderwijs. Dat is gisteren door de nieuwe onderwijsvakbond Doen besloten tijdens een vergadering. Doen vindt het een verkeerd signaal dat Nederland aan de ene kant flink investeert in het onderwijs op de BES-eilanden, maar door het opleggen van strenge voorwaarden voor coronaleningen voor Curaçao moeten de docenten hier 12,5% van hun arbeidsvoorwaarden inleveren. Daarnaast werkt de Curaçaose regering aan een plan om te bezuinigen in het onderwijs. Volgens Doen kan het onderwijs op Curaçao geen enkele bezuiniging meer dragen. Minister-president en tevens minister van Onderwijs Eugène Ruggenaat heeft gisteren gezegd dat er door de coronacrisis veel minder economische activiteit is op Curaçao en het land daardoor minder belastingen binnenkrijgt. Daarom moet onder meer op de onderwijsbegroting worden gekort, aldus Ruggenaat. Hij geeft aan dat de regering werkt aan een plan om wel te bezuinigen, maar ervoor te zorgen dat het onderwijs niet aan kwaliteit inlevert. Curaçao opent vanaf vandaag haar grenzen weer voor toeristen uit Nederland en andere Europese landen, maar bijvoorbeeld ook voor toeristen uit Canada. Dat heeft epidemioloog Issy Gerstenbloed gisteren bekendgemaakt. Er zit wel een limiet aan, er mogen de komende maand niet meer dan 10.000 toeristen komen. Zoals bekend is het toerisme op Curaçao helemaal stil komen te liggen nadat enkele maanden geleden de grenzen werden gesloten vanwege de coronacrisis. De politie heeft gisteren een inval gedaan bij een huis in de buurt van Jan Kok. Daarbij is veel geld in beslag genomen en verder verschillende auto's, Sea-Doos en telefoons. Ook zijn 2 mannen gearresteerd. Volgens de politie heeft de zaak te maken met grootschalige drugssmokkel. Volgens oud-minister-president van de Nederlandse Antillen Maria Liberia Peters moet Curaçao het aanbod van PDVSA heroverwegen. Vorig jaar gaf de Venezolaanse staatsoliemaatschappij aan nog wel een jaar langer de Curaçaose raffinaderij te willen exploiteren. Dat is toen terzijde geschoven omdat Curaçao overleg voerde met de Clash Group. Daar is nog steeds geen akkoord bereikt en volgens Maria Liberia Peters is de situatie precair. Dat schrijft ze in een brief aan onder meer de Nederlandse Tweede Kamer. Curaçao viert morgen de dag van de vlag, maar wel in aangepaste vorm. Vanwege de coronacrisis mogen er geen massabijeenkomsten worden georganiseerd en de politie heeft ervoor gewaarschuwd geen lange ceremoniële bijeenkomsten te organiseren op het Brionplein in verband met de huidige veiligheidssituatie. Niettemin heeft minister-president Eugène Ruggenaat iedereen opgeroepen om de dag van de vlag, weliswaar thuis, maar toch uitbundig te vieren. Sint Maarten opent toch niet haar grenzen voor toeristen uit Amerika. Dat is gisteren door de Raad van Ministers besloten. Sint Maarten zal per 1 juli Amerikaanse toeristen binnenlaten. Dat besluit is nu 2 weken uitgesteld. De beslissing is genomen naar aanleiding van de forse stijging van coronabesmettingen in de Verenigde Staten in de afgelopen dagen. De overheid van Saint-Martin, het Franse gedeelte van het eiland, had al aangekondigd dat ze de grens met Sint Maarten zouden sluiten zodra Amerikaanse toeristen in Philipsburg zouden landen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.